Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En vandaag passie voor omroepen. En 3 omroepers uit Zeeuw-Vlaanderen zitten hier aan tafel. Ik begin eerst met iemand uit Filipijnen, Marco van Havermaten. Ja, hartelijk welkom. Marco, stadsomroeper van Filipijnen sinds 2005. Dus. Oké, dankjewel. En dan Bas Bovendeur van Sluis. Bas, ook van harte welkom. Ja, ik ben dus de stadsomroeper van Sluis, Jantje van Sluis, sinds 2016. En ik heb het overgenomen van mijn opa, Cees Blaken. Die heeft het gedaan van 1942 tot 2016. En leuk dat zijn kleinzoon het nou overgenomen heeft. Ja. Nou, en dan introduceer ik mezelf maar. Jan Rubbens, stadsomroeper van Hulst. Mooi. Nou, Bas. Jij bent de tweede of de derde generatie na je grootvader dan. Wanneer heb jij het idee opgevat om stadsomroeper van Sluis te worden? Eigenlijk al van kleins af aan. Toen dat ik een jaar of 4 was, dan gingen we ook wel een keer mee. Dan mijn opa deed met omroepwedstrijden. Dat was dan een keer in Gent, was ik een keer mee geweest. Dat kan ik me nog vaag herinneren. Maar ook gewoon andere omroepen dat hij een keer in Sluis omroepte. En dat sprak me echt aan. En de eerste keer dat ik gewoon een keer heb geprobeerd was toen dat ik een jaar of 14 was. Dan mocht ik een keer proberen. En dat was dan nog met de burgemeester Kees van Liero. Ah ja, mooi joh. En Marco, wanneer is bij jou het idee geboren? Nou, dat is eigenlijk wel grappig, want dat was tijdens een omroepersconcours in Filipijnen. Dat was tijdens de Mosselfeesten in augustus 2005. En toen waren dus daar onze collega's. En Frank Wiskerke, die was toen voorzitter van de Stichting Mosselfeesten. En die zei van Marco, dat is iets voor jou, jij kan dat ook. Nou ja, en toen was het geboren eigenlijk. Ja. Dus. Nou, de stadsomroeper van Hulst, die is in 2008 begonnen. Ik was al gids in Hulst. En de Nederlandse vestingstedendagen werden in Hulst gehouden. En er waren 17 vestingsteden. Die kwamen in 2008. En toen heeft de ambtenaar van toerisme mij gevraagd om stadsomroeper te worden. En dat is bevestigd met een besluit van burgemeester en wethouders van het college van Hulst. En Bas, wie heeft jou benoemd dan? Of hoe werkt dat in Sluis? Dat is ook via de gemeente. Ja. Dus mijn opa was ook benoemd geweest. En bij mij momenteel nog geen officiële benoeming, maar dat kan nog komen. Dus ook namens de gemeente Sluis? Maar ik roep wel al namens de gemeente Sluis om. Oh ja, en hoe zit dat bij jullie in Filipijnen? Ik ben dus aangesteld door Filipijnen, door de Vereniging van de Mosselrestaurants. Ik ben geaccepteerd door de dorpsraad en eigenlijk geen officiële aanstelling. En het is misschien wat voorbarig om het te zeggen, maar op dit ogenblik speelt er iets in de gemeente Terneuzen. En het moet nog door de gemeenteraad, maar er is een positie van gemeenteomroeper. Ah, dus dan wordt het uiteindelijk hetzelfde als in Sluis en in... Waarschijnlijk wel, ja. En dan voor alle mooi, 14 kernen. Ja. En Marco, jij bent ook lid van de Vereniging van Stads- en Dorpsomroepers. Kun je daar iets van vertellen? Ja, de EVS-DON is dat, de eerste Vereniging van Stads- en Dorpsomroepers Nederland. Die is begonnen in 19... En Bellemannen van? En Bellemannen van België, ja. Ja. Dat is eigenlijk later gekomen. Oh. De Belgen die werden toegestaan als lid. En dus is er een Nederlands kampioenschap en een kampioenschap der lage landen. En daar doe jij aan mee? Ja. En in 2017 ben ik derde geworden. In zowel het Nederlands kampioenschap als het kampioenschap der lage landen. Dus die heb ik hier, ja. Die mag jij even vasthouden. Ja, ik mag hem even dingen, want jij doet dus aan wedstrijden mee. Ja, ja. En hoeveel wedstrijden zijn dat per jaar? Ja, dat scheelt minimaal 5 en maximaal hebben er dus geloof ik 1 jaar 12 gehad. Oh. En de meeste zijn gewoon door de EVS-DON georganiseerd, in Nederland of in België. In België mogen dus ook Belgen meedoen die niet bij de EVS-DON aangesloten zijn. En we hebben al een paar keer een internationaal toernooi gehad. Dat is bijvoorbeeld op de internationale Hanzedagen. En in Hattem 2016, die heb ik hier ook, was ik ook derde. En dat was een concours met 22 Bellemannen, waarvan ik geloof 12 of 13 Nederlanders, 5 of 6 Belgen. Er waren een paar Duitsers, een Engelsman en zelfs een Zweed. Zo, Dus, ja. jij was dat derde van? Daar was ik derde van, ja. En ben je ook een keer kampioen geworden?
Niet dus in de totaalrangschikking, Nee, maar ik heb wel een concours gewonnen. Dat van Zandvoort 2017. Zo, Ja. gefeliciteerd. Dankjewel. En wie zit er dan in de jury? De jury, ja, dat verschilt iedere keer. Meestal is er 1 politici, dus een burgemeester of wethouders. Ja. Dan is er eentje die, de geschiedkundige noemen wij dat, die dus van een dorp of streek heel veel weet. En dan is er eentje van de literaire kant. Eigenlijk eentje die... En welke criteria hanteren ze dan? Waarschijnlijk hoe luid is je stem en hoe... Ja, luid en duidelijk spreken, de algemeen voorkomen en de originaliteit. En de originaliteit is dus ook de originaliteit van de teksten die En die schrijf je allemaal zelf? ik schrijf mijn teksten allemaal zelf, ja. Oh ja, dat doe ik ook. En jij Bas, doe jij je teksten? Ik word nog geholpen door Wim Eggermond. Oh ja, dat is Jantje van Sluis, hè? Nee. Dat is, Jan Hendrik van Dalen? Johan Hendrik van Dalen. Ah ja. Ja. Maar die helpt me nog met teksten, maar ik probeer ook al zelf een aantal teksten. Maar hij heeft wat meer ervaring ook met schrijven, dus dat is altijd wel een goede leermeester ook. Oh ja, en welke activiteiten doe je dat allemaal in Sluis? Noem er eens een paar. In Sluis is veel officieel gelegenheden van de gemeente Sluis in Belfort. Af en toe een keer een trouw in Belfort. Met de reuzen van Sluis. Ja, Dus daar waren wij bij, Marco. Daar waren wij bij. Ja. Vertel, wat was zo geweldig, joh. Wij hebben dus ook van Sluis een aantal stadsreuzen. Dus Johan Hendrik van Dalen. En dan natuurlijk Jantje van Sluis. Ja. Dus we hebben in totaal 3 Jantjes in Sluis. Een stadsomroeper, een reus en dan natuurlijk Jantje in de klok. Ah, mooi hè. Goed Marco, ik denk dat we nou eens naar een filmpje gaan kijken waar jij optreedt. Want dat zullen de kijkers wel interessant vinden. Okay. Laten we even kijken. Ja. Boeren, burgers en buitenlui. Hoort, hoort en zegt het voort. Als je wordt geboren in een kleine stad aan de Schelde, hoe maak je dan je dromen ten gelde? Stadje op het platteland met al zijn tradities, waar blijf je dan met al je ambities? Mathilde den Doelder heeft dat gedaan, is uit de grauwe menigte opgestaan. Nou Marco, dat was luid en duidelijk met de burgemeester van Terneuzen erbij, Ja. Jan Lonink. Ja, dat is mijn grootste fan, Jan Lonink. Dus, en dit was op de Mathildedag. Mathilde den Doelder, die muze van een beroemde schilder. Die, Was dat niet met Karel Willink? Ja, Karel Willink. Oh, ja. Die werd toen 80, of zou 80 Zou geworden zijn als ze nog... want dat was een Terneuzen, hè? Ja, ja. Ja. En daarom was het een groot festival voor kunstenaars. En er werd er mij gevraagd om bepaalde dingen te assisteren. Ik heb de opening gedaan, ik heb de onthulling van de drieluik gedaan. Dus ik moest eigenlijk alles aankondigen en zorgen dat de mensen stil waren. En dat duidelijk een boodschap werd verkondigd. Dus dat was Ja. leuk. Jij doet ook zulke dingen, heb ik begrepen. Kun je nog een enkel voorbeeld noemen? Die je al gedaan hebt, of dit jaar nog gaat doen, of volgend jaar? Ik doe ook 1 keer in het jaar ben ik de stadsomroeper in Goes. En dat is met de Open Monumentendag in Goes. Dus dat doe ik. Dat is het tweede weekend van september. Ja, tweede weekend van september. En wat doe je dan, Bas? Dus ik doe eigenlijk verkondigen wat dat het dagprogramma is van die dag. Dus daar heb je, ieder jaar heb je daar vaste waarden, zoals een beklimming van het stadhuis van Goes, een rondleiding door Goes. Maar Goes heeft ook een hele mooie haven. Ja, zeker. Dat is, ook ieder jaar is er wel een stoet met de reuzen, dus dat wordt dan ook nog ieder jaar gedaan met dan de stadsreuzen van Sluis, ergens in België of in Nederland. Meestal is het in België. En de rest dan zien we wel wat dat er nog op het pad komt. Ja, maar goed joh. Nou leuk. Ja, nou bij mij is het zo dat ik niet met de wedstrijden meedoe. Want die tijd ontbreekt bij mij eigenlijk. Maar ik krijg wel veel uitnodigingen om bijvoorbeeld dorpsomroeper te zijn ergens in het land van Oost. Maar ik ga ook ieder jaar naar de Vierdaagse van Nijmegen met mijn Zeeuwse babbelaars.
En dan bel ik ze uit met mijn bel. Iedere ochtend en iedere middag ontvang ik ze weer. En dan heb ik de Zeeuwse vlag bij. En dan krijgt iedereen die zich bij mij meldt een Zeeuwse babbelaar van de Babbelaar uit Zeeland. Oh, kijk. Maar je loopt zelf niet mee? Ik loop ze tegen. Dus ik loop ze tegen om ze aan te moedigen. En dan krijgen ze ook een gadget van de gemeente Hulst. Ja. Laten we het eens even over de bel hebben. Marco, wat voor bel heb jij? Laat me eens even horen. We laten hem horen. Ja. Ik heb een bel zelf gekocht. Ik had er eigenlijk een die was mij veel te duur. Die hing namelijk in mijn stamcafé. Ah, Dus, en als je daar aan bel, dan moet je een rondje Je rondje geven. Dus geven. daarom was het, maar die was me dus wat te duur, dus daar heb ik er zelf maar een gekocht. mooi Dus, zo. En Bas? Ik heb de bel van mijn opa gekregen. Hoe Dus oud is die, denk je? deze heeft hij toch al een aantal jaren. In het begin dat hij omroepte was dat nog met de bel van zijn vader. En dan heeft hij een keer ergens een oude scheepsbel kunnen Precies, ja. kopen. En dan heeft mijn vader de steel verder gemaakt. Nou, laat hem even horen, hij wil. Kijk. Dan zijn ze allemaal weer wakker. Ja, iedereen is wakker, hè? Nou, deze bel is van de laatste stadsomroeper van Hulst. Dat is meneer Rijns. En die is eigendom nou van de zoon van de vroegere wethouder van Hulst. Dat is de familie Stolte. En die mag ik gebruiken bij bijzondere gelegenheden. Willen jullie hem horen? ja, tuurlijk. Ja. Dan moet ik wel uitkijken dat ik de studio neem. Geweldig, hè? Dan hebben we natuurlijk een stadsomroeper, heeft ook nog een rol. Ja, Marco, wat voor rol heb jij? Nou, mijn scroll heet die, Scroll? scroll. Is van Filipijnen met het wapen van Filipijnen erop. Ja? Ik heb er ook nog een van de gemeente Terneuzen. Die heeft dus de gemeente Terneuzen laten maken. Dat was eigenlijk de eerste die ik had. En toen kon Filipijnen niet achterblijven, dus heb ik er ook een van Filipijnen ja. laten maken. Dus En dan achterop je tekst of zo? achterop de tekst, die staat er nou ook op. Ah, Ja. mooi. En bij jou, Bas? Bij mij is het natuurlijk een rol van Sluis. Maar het is nog met het stadslogo, of ja, het wapenschild eigenlijk van Sluis. Ja, en dat zit ook op je kostuum, hè? Met Ja, je eigenlijk, kruising. dat is eigenlijk een beetje het kostuum. Eigenlijk het pak van Jantje van Sluis. Dus het mannetje dat iedere keer de klok slaat in Sluis. Ja, dat is een mooi verhaal, hè? Gaan we nou Maar die niet heeft doen? dat 1 keer niet gedaan Nee. en dan liep het slecht af. Nou, ze moeten maar naar jou komen luisteren, hoor. Daar gaan we niet meteen mee vertellen, hè? Dankzij Jantje Versluis en, hè? Marco, en jouw kostuum? Mijn kostuum, dat is zelf gemaakt. Mijn zus, die maakte dat zelf. Groen en rood zijn een beetje de Filipijnse kleuren, komen ook terug in het stadswapen. Ah, ja. En verder was het een klein beetje eigen initiatief van hoe ik eruit zou zien. Ja. Dus, Nou, dit pak is van de gemeente Hulst. Dat is eigenlijk van de Spaanse Brabander van de 17e eeuw. En toen zagen die mensen zo eruit. En die hoed die is gemaakt door mijn hoedemaakster. Dus ze zeggen wel eens, je staat overal mee in Hulst. Maar ja, dat komt natuurlijk dat speciaal mijn kopie gemaakt is. ja. Dat is Corinne de Serrière Bourzimet. En ja, die maakt dus allerlei kostuums en hoeden voor mij. Nou, het ziet er fraai uit, hoor. Ja, nou, dankjewel voor het compliment. Ik zat er niet eigenlijk naar te vissen, hoor, maar dat is goed. Goed, zijn we nog dingen vergeten dat je zegt van, daar wil ik het ook nog even over hebben? Nou, wij hebben overlaatst nog een straatnaam Nou, ontwikkeld. vertel. Dat was wel leuk. Ja, vertel. Ja, nou ja, dat was een ondeugende straatnaam. Het Rozemarijnpleintje hebben wij onthuld. Ja. En dan had jij iets leuks in elkaar gestoken en dat hebben we samen gedaan. Dus dat Ja. vond ik eigenlijk wel heel leuk en spontaan, Ja. toch? Dus, Ja, Rozemarijntje, dat was dus het liefje van de militairen. En de oudheidkundige kring van Saas-Vergent bestond zoveel jaar. Ben ik uitgenodigd om een script te maken. En toen heb ik Marco uitgenodigd. En ik had jou al uitgenodigd voor deze sessie. Want je had vandaag gelukkig de tijd om hier te zijn. En ik dacht, nou, Marco moet er ook even bij. Nou, kijk, ja. Nou, En alle drie hebben we natuurlijk Zeeuws-Vlaanderen boven, hè? Dus die dacht ja. ik, die neem ik ook maar even mee. Ja. Kunnen we die misschien ook nog even laten zien? ja, helemaal goed. Nou, ik denk dat we er alles mee gezegd hebben. Bas, kun jij nog eventjes de afkondiging doen met je bel? Dat kunnen we zeker doen, maar moet ik daar recht staan? Of, Nee, want je microfoontje zit vast. Ja, doe maar even. Ik ga dat wel Jou met de leren, rol man. doen, hè. Ja, natuurlijk. Eerst keer bellen. Ja, Normaal gezien doe ik dat recht, dus zittend gaat wat moeilijker. ja maar goed niet. Doe maar.
Wat wil je? Mag je improviseren? Improviseren, dat is het leukste wat er is. Oh, oké. Aandacht, aandacht, beste kijkers van RTV Scheldemond. Ik dank u voor te kijken naar ons 3 stadsomroepers van Zeeuws-Vlaanderen. Elk zegt het voort, elk zegt het voort. Nou, beste kijkers, zo'n afkondiging heb ik nog nooit gehoord. Zullen we alle 3 nog een rondje geven dan?